In een van onze vorige video's hadden we het over storyboards. Een storyboard zoals dit. En als je dat ziet, dan kan je je natuurlijk afvragen van zo grafisch geweldig is dat toch niet uitgewerkt. En dat klopt, maar deze is ook maar een basis om van te vertrekken, om al de rest op te bouwen. Als je een animatie daarvan wilt maken, dan begint dat met een illustratie. En als je dat hebt, en we moeten dat voor u maken, wat hebben wij dan nodig om zoiets te kunnen maken? Wel, het begint meestal met niet veel, het is gewoon een foto. Een foto is gewoon getrokken met een gsm-toestel, naar ons gestuurd. En daarbovenop leggen wij dan een illustratie. En die illustratie die is dan gemaakt in verschillende lagen. Met als voordeel dat als we die lagen hebben, dat we die ook gewoon kunnen gaan animeren. En daar dan weer op verder bouwen, om dingen te laten zien. Hierachter komt een ander voorbeeldje. Let eens op de bol hier en de veer. Dus die beweegt en die beweegt naar rechts. Dat is een heel klein detail. Een simpel animatie, maar hoe hebben we dat ook gemaakt? Wel, juist hetzelfde. Dit is de tekening die we erop hebben liggen. En de basis van die tekening was niet meer dan een foto genomen met een gsm-toestel. Soms zijn het ook heel andere projecten daarin. Bijvoorbeeld dit. Dit is van een computersysteem binnen in een trein. De briefing die wij hiervoor nodig hadden om dit te kunnen maken, was niet meer dan een PowerPoint-presentatie met een stuk of 10 van dit soort slides en een briefing van 1 uur of 2. En rechtstreeks van die briefing hebben wij dan dit kunnen maken. Dat is creatieve technische communicatie. Op onze website, daar staat ook een hele sectie rond technische illustraties. Illustraties die dan dienen als basis om op te kunnen verder werken. Ik zou zeggen, bekijk dat zeker eens en laat u daardoor inspireren voor wat je nodig hebt. Het voorbeeld dat je hier ziet is niet alleen een animatie op basis van illustraties, maar een volledige interactieve experience die daar rond gemaakt is. Al die tekeningen die wij maken, die zijn vectorieel. Dat wil ook zeggen dat die niet alleen voor een klein scherm geschikt zijn, maar dat je die onbeperkt kan gaan schalen. En dit voorbeeld is eentje, hier hebben we een illustratie genomen en die hebben we laten drukken bovenop een aluminium plaat. En op die aluminium plaat zijn allemaal componenten gevezen en schermpjes, zodanig dat je een volledige simulator hebt hoe dat werkt. En het is die combinatie die het heel interessant maakt wanneer je illustraties, video's, animaties en echte displays gaat combineren om trainingsmateriaal te maken. Zo zie je, elk project is anders en heeft een andere benadering nodig, dus zit je met iets dat je wil uitleggen, laat het gewoon weten en dan bekijken we samen hoe dat we dat het beste kunnen aanpakken.